Jongeman doodgeschoten in Dijn. Dat gebeurde op zaterdagavond, iets voor middernacht. Is een man, hij zou rond de 17 jaar zijn, doodgeschoten bij een truckie Pang in die wijk. Voor die moord reed er een kleine zwarte auto langs. De jongeman stond dus daar. Ik weet niet met meerdere mensen, dat is niet bekend, maar hij stond daar. Er reed een auto langs en vanuit de auto is meerdere keren geschoten. En de jongeman is bijna tegelijkertijd overleden. De ambulance kon niets meer voor hem doen. De politie heeft de zaak in onderzoek. Toerist omgekomen bij ongeluk, dat gebeurde ook afgelopen zaterdag. Is een toerist omgekomen die samen met zijn vrouw op een driewielige motor reed in een groep die over Curaçao aan het rijden was. En in Westpunt is het misgegaan en is de driewielige motor tegen een muur aangereden. Dat gebeurde bij Rabiouana en de man en de vrouw raakten gewond. De man is daarop overleden in het ziekenhuis en de vrouw ligt daar nog.